Hallo allemaal, ik ben Landa, oftewel ik Creative Mommy of Two. En vandaag heb ik een unboxing voor jullie. Ik zal de doos er nog eens even bij pakken. Let the pleasure begin, piece by piece, just you and your masterpiece. Karat Art. Dit is een Duits bedrijf, dus in het geval dat je geen zin hebt in extra invoerbelasting en extra BTW en de hele rattenplan. Dit is een goede optie. Dit is, zoals ik al zei, een Duits bedrijf. Dus, binnen de EU. Zoals je ook kan zien, de tekst staat in zowel Duits als Engels. Het zwart is Engels. Dat ik ga even gaan zeggen. Een high definition printed canvas. Met andere woorden, een hoog resolutie doek. State of the art diamond drills. Goede kwaliteit. Steentjes. Washi tape. Die vertaalt zich precies hetzelfde. Een sticker sheet. Een stickerblad. En waxpad. Oh, ik denk dat dat zich ook wel vertelt, hè? De website. Ik ga de website, specifiek deze diamond painting, ook even linken in de omschrijving onder deze video. Daar kun je het best lekker makkelijk vinden. Hier hebben we ook instructies staan voor als je niet weet hoe je moet diamond painten. En dat was het. En hier hebben we ook nog op staan: Get Amazed. I'm Amazed. I am. Hier hebben we nogmaals de website, of het bedrijf karat.art, modelnummer, de naam, A Strawberry Milk Cat, van de artiest Yanni Q. Waarschijnlijk compleet verkeerd gezegd, maar goed. En het is een 35 bij 41, dus een lekker klein afbeeldje. En kijk hoe schattig. Hij is zo leuk. Zoals gebruikelijk, ik heb hem zojuist al in het Engels unboxed, dus ik heb alle onderdelen hier los rondzwerven. Ik ga beginnen met, ze hebben geen gebruikelijke toolkit erbij zitten. Deze kun je los op de website kopen. Ik heb al meerdere unboxings van het bedrijf gedaan en ik vergeet het iedere keer te zeggen. Dus nu denk ik eraan meteen ook even vermelden. En als dat je graag een toolkit wil van ze, gereedschapsetje, net hoe je het wil noemen. Deze kun je op het moment dat je een diamond painting in je winkelwagentje wilt toevoegen, krijg je daar een optie voor verder waar je op kan klikken als je een toolkit wil. Dit is een extra, ik geloof om bij 2, 3 euro. Ik pin me er niet op vast, ik weet niet precies hoeveel het is, maar het is een extra kosten. Maar daar tegenover zit je ook niet, zoals ik bijvoorbeeld, met ik weet niet hoeveel extra gereedschapssetjes te kijken waar je vervolgens niks mee doet. Je krijgt er een doosje wasbij met hun logo erop. Er zitten drie plaatjes van de blauwe hartwas in. Met, zoals gebruikelijk, was aan de boven- en onderkant. Met andere woorden, denk eraan dat je die eraf haalt als je hem wil gebruiken. Maar ik denk dat de meeste mensen die mijn kanaal bekijken daarmee bekend zijn. Ik denk dat de meeste wel diamond painters zelf zijn, maar goed. Dan hebben we hier nog een washi tape met hun eigen logo en naam. Die waarschijnlijk dus ook op een van hun eigen doeken gebruikt gaat worden. En het belangrijke. Oeps. Het doek. Oh, deze is zo mooi. Ik vind hem zo leuk. Hij is zo schattig. Maar goed. Ik ga je alvast even deze laten zien. En dan ga ik hem even stoppen achter het stickervel. Nogmaals. De naam. De naam van de doek. Van de artiest. De formaat. Vierkante steentjes. Het nummer, let the pleasure begin, en de website. Ik ga eventjes de symbolen laten zien. Dat je zelf kan kiezen wat voor jou ingewikkelde symbolen zijn of niet. Dit is compleet individueel gestickerd. Loop. Het is lekker makkelijk. Ook het einde van dit rijtje en deze hele rij zijn losse stickers. Dit grote stuk is één groot stickervel. Uiteraard kun je er ook op verkiezen om daar ook gewoon op te schrijven en ze gewoon uit te knippen. Werkt ook, waarom niet? Waarom stickers kopen als dat je ze zo kan gebruiken? Voor het doek zelf. Aan de bovenkant weer Let the Pleasure Begin met karat. Daar. Een legenda aan deze kant, een legenda aan die kant. Met aan de rechterkant een kleine afbeelding erboven. Ja, kat, heb geduld. Heeft er eentje honger. Hier hebben we ook nog een keertje een thumbnail afbeelding. Nogmaals, de titel, de artiest, het serienummer en het formaat, de website en een beetje extra. Ik heb al van dit bedrijf meerdere diamond paintings.
In het geval dat je denkt, hey, het is 2024, had je geen no-buy? Ja, dat heb ik, maar ik heb deze nog in 2023 gekocht. Ik heb deze toen gekocht. Ik heb op het moment van filmen, het is nu maart. Ik weet nog niet wanneer deze online gaat. Dat is nog even open voor debat. Maar ik ben het in ieder geval al aan het voor filmen. Op het moment van de filmen heb ik nog een van deze katjes heb ik al in mijn bezit. Namelijk de Kit Tea. Dat is dus een katje in een theeglas. Er is er ook nog eentje met sinaasappel. Dus ook met een glas sinaasappelsap. En er is er ook eentje met een toffeeket, geloof ik dat die heet. Dus volgens mij een kop koffie. Die wou ik eigenlijk hebben in plaats van deze of de andere. Maar ja, die was op dat moment niet leverbaar. Dus dan zou ik alweer een aantal weken moeten wachten. En daar had ik even geen zin in. Dus misschien zodra mijn no-buy over is en ze pakken allemaal net zo leuk uit als ze er nu uitzien, dat ik ze dan koop. Maar dat zien we dan nog wel. Eerst even zorgen dat ik dit dat mijn hoeveelheid diamondpennies in mijn stash een beetje verminder. Maar ja, ik heb tot nu toe van ze één diamondpainting eerder gemaakt. Deze heb ik toen van hun gekregen. Ze hadden me een bericht gestuurd van, hey, zou je een van onze doeken willen proberen? Als we deze naar jou toe sturen. Wat ik dus gedaan heb, ik heb die voltooid. Dat was er eentje met 70 kleuren. Een mooie dame. Ik ga eraan proberen te denken om hem hierboven, zoeps, daar zo, in het scherm te linken. Als ik het vergeten ben, laat het me weten. Ik hang hem hier alsnog eraan. En link hem eventjes in de omschrijving. Opmerkingen. Geen idee waar precies. Maar in ieder geval ergens van kan vinden. Ja, die heb... Sorry. Die heb ik dus eerder gedaan. Ik moet zeggen, het was ontzettend fijn om aan te werken. Naderhand heb ik nog gehoord van anderen die er niet echt de beste ervaring mee hebben gehad. Dus ja, ik wou natuurlijk kijken. Proef op de som nemen. Het heeft een tijdje geduurd. Het kan goed 2 jaar geleden zijn dat ik die andere toen gekregen heb gehad. Maar ja, ik wou nog eens kijken. Is het gewoon het feit geweest dat ze toen bij degene waar ik uit kon kiezen extra kwaliteitscontrole eroverheen hebben gedaan en extra goed hebben gezorgd dat die goed waren? Of is er gewoon een keer een foutje in productie geweest? Wat bij ieder bedrijf kan gebeuren. Maar ja, dus dit is een van de 3 doeken die ik besteld had. Ik wou bestellen en ik ben al een zwintje. Ik wil dan de gratis verzenden en bestel ineens voldoende tot ik aan de gratis verzenden kom. Logica, zoek dat. Hè? Ja, ik ga even de steentjes erbij pakken, dus sorry voor de hele. Overigens, mooie kleurselectie. Ik ga even proberen ze netjes uit het zakje te halen. Ze zitten namelijk in volgorde en daar komt er al eentje uitzetten. Terug in de rij, jij. Maar goed, ik ga ze dus even op een kleine stapeltjes doen. Oeh. Alleen deze eerste ga ik even los doen, want dat zijn nogal grote zakjes. Dat is ook de achtergrondkleur bovenin. Ja, dat is dus deze kleur. Wat ik zo zie, overigens zien deze steentjes er prima uit. Uiteraard het gebruikelijke, er zit wel eens af en toe afval tussen, maar niks wat er in ieder geval met een eerste zicht in ieder geval uitspringt van dit ziet er niet goed uit. Dus ik ga het gewoon even allemaal zo laten zien. En ik ga, zoals per gebruikelijk, niet alles losnoemen, want dan zijn we over 3 uur nog hier. Want ik struikel nogal vaak over mijn woorden, vooral met cijfers. Zo, mooi weer in het rijtje. Ook weer zo'n grote kleur eerst, dus die ga ik meteen eventjes in de zak in het rijtje voordat het misgaat. Dit zal ook wel vast een van de achtergronden zijn.
Er zitten namelijk best veel colorblokken in, zoals het heet. Dan worden veel van dezelfde kleur in grote patches. Namelijk hier, dit stuk bijvoorbeeld, is allemaal dezelfde kleur. Hierboven het glas is allemaal hetzelfde. Maar ik hoop dat er toch nog genoeg stukken zijn die interessant zijn, waardoor dat... Ja, met genoeg kleurverschillen, waardoor dat voor mij persoonlijk in ieder geval interessant is. Want ik hou meer van het zogeheten confetti. Dus letterlijk precies tegenovergestelde van colorblokken. Namelijk heel veel variatie in kleur, of op zijn minst heel veel variatie in... Ja, steentje, dat je bijvoorbeeld maar één of twee langs elkaar hebt, in plaats van 10 langs elkaar. Ik noem maar even wat. Laat ik ook in de tussentijd even verder gaan met deze steentjes laten zien. En dit is het groot gedeelte van de kat zelf. Bijvoorbeeld het groot deel van het gezicht van de kat. Dus dit gaat echt een sneeuwwitte kat zijn. Dan hebben we hier de zogeheten AB-steentjes. De Sales Page Aurora Borealis. Als je misschien wel in het licht kan zien, glanzen deze extra ten opzichte van bijvoorbeeld op dit stuk. Daar glanzen ze extra dan hier. En dat is namelijk de AB-coating Aurora Borealis, ofwel Noorderlicht. Ja, en die maken er eigenlijk voor dat ja, alles net dat kleine beetje extra glans, net wat klein beetje meer extra detail geeft, wat meer oomf geeft. Waardoor dat het eigenlijk allemaal net wat leuker uitziet. Voor deze AB, zoals je misschien wel kan zien, ze gebruiken namelijk gewoon echt de DMC-code met AB erachter, waardoor het je makkelijk kan zien wat het is. En hier zit er eentje met de coating op de achterkant. En dan zit het dus niet aan deze zijde. Maar normaal gezien zit het aan de voorzijde van de steentjes. Dus ja, gewoon AB. Hopelijk kun je een beetje zien zo wat het verschil tussen de AB-coating en zonder AB-coating is. Die weer even in het rijtje. En die terug in de zak. Ik had deze zojuist opgemeten. Die was in beide richtingen 1 centimeter tussen haakjes te klein. Wat ook helemaal niet erg is. Ik geef het bedrijf altijd een 1 tot 2 centimeter aan wiebelruimte. Oh ja, kan niet altijd alles perfect zijn. Het is in ieder geval niet zo dat dit hele doek dat formaat is. Dus daar komen we al een heel eind mee. Nou, dan gaan we nog eens eventjes weer kijken waar alle AB-steentjes zitten. We beginnen met deze groenige. Dat is het symbool T. Die zit hier in de kroontjes van de aardbeien. Dan heb ik het groene symbool met de witte letters. Ik weet niet of je het überhaupt van daaruit kan zien. Ik zal meteen trouwens ook eventjes dichterbij het doek laten zien. De 10 van de kat. De symbolen zien er redelijk goed uit. Zoals je misschien wel kan zien, er zijn stukken zoals hier, wow, waar veel van hetzelfde is. Hier daar tegenover is het wat meer een mix van kleuren. Ook weer hier is het een hele erge mix tussen een aantal kleuren. Ja, je hebt de kleur veel in je tree zitten, maar je bent net zo goed veel één voor één aan het plaatsen. Terwijl daar tegenover hier is het eigenlijk allemaal één groot stuk van hetzelfde. Dus dit is eigenlijk het colorblokken versus confetti. Voor ik dat vergeet. Dan gaan we naar de volgende kleur. Dat was deze. Dat was de X. Die zat hier een klein vakje. En ook langs de rand van het rietje hieraf zaten er een aantal. Even kijken. Dan hebben we deze. De L. Er zit er een paar eigenlijk in de lichte kleuren van de aardbei. Ook hier in het randje. Ook in de teentjes van de kat. Er zitten er ook. Ook daar zitten er twee. Oh, ook zo tussen de neus en de oren. Die moest ik net helemaal overgeslagen. Daar zit die dus ook. Dan hebben we deze kleur. Symbool nummer D, die zat ook in de kers. Hoor mij nou in de aardbei. Beetje hier in de achterrand. Zo direct rond het rozige gedeelte voornamelijk. Een beetje ook hier ertussendoor nog. Ook hier eromheen. Hier rond het lichtere rode gedeelte, zou ik maar zeggen. En een beetje hier. Dan hebben we een beetje een bruinzige kleur. Die zat eigenlijk een beetje
hier een beetje aan de rand, een beetje hier bovenin. Hier ook een aantal van de stippen, ook weer de buitenrand. Allemaal echt de buitenrand van de arbeidjes met een paar stippen in het midden. En dan de laatste, het wit. Die zat, ik zag ze net nog een paar hier in de achtergrond. Even kijken, waar zat de rest ook alweer? Oh ja, de rand van het glas. Ik geloof ook, ja, in het rietje. Bovenkant van het rietje niet, maar echt aan deze zijde van het rietje. Ja, waarschijnlijk sla ik nog steeds een hele hoop AB-steentjes over. Want ja, het is net zo goed een groot vlak met kleine symbooltjes. Dus ja, je oog moet er maar net opvallen. Maar ja, dat is hem dan. Strawberry Milk Cat. Ik ga deze weer eventjes terug op zijn plek steken. Even in de goede volgorde zetten. En in het zakje. En ja, dat was het eigenlijk wel voor deze video. Ik hoop dat jullie de video interessant vinden. Of ja, vonden. Is er nog iets wat je wil vragen of wat je kwijt wil? Laat het me vooral weten onder de video in de opmerkingen. Laat me weten wat je ervan vond. Als je iets anders hebt, laat het me ook weten. Ik probeer zo snel mogelijk te reageren. Maar ja, ik moet ook af en toe slapen en zo. Dus ik probeer in ieder geval binnen een dag te reageren. Zodra ik in ieder geval de opmerking zie. Want soms wil YouTube vervelend doen en zie ik geen opmerkingen. Maar ja, in de algemene regel zie ik ze relatief vlot en reageer ik ook snel. Ik zal op zijn minst een hartje geven bij de opmerking als ik het gezien heb. Ja, laat me weten. Wat vind je van deze schattige kat? Is dit iets wat je zelf ook interesse in hebt? Vind je een van de anderen van de reeks leuker? Laat het me vooral weten. En ja, ik hoop dat je nog een goede rest van je dag, nog week hebt. Zoals ik al zei, als je de video leuk vond, geef de video een duim omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent en je vond deze unboxing leuk, je wil reviews zien en meer van mijn YouTube verhalen, kun je je abonneren. En ja, met dat gezegd te hebben, nogmaals, ik hoop dat je nog een goede rest van je dag, nog week hebt. Wat er ook van toepassing is. En ik hoop je te zien in een volgende video. Doei!